Y3C Entertainment. The only way the possibility remains that it can happen is if you never give up no matter what. Because God is always coming. Ik voel de liefde van de dust enough. Ik ben in de game, ik ben een flavor, daar is daarvoor aan. Zet dit ook al wepen, laat de koppen, is het dustpan. Fok je me in de huid en alle komen gaan, is daarvoor aan. En ik blij aan de studio en ik doe nog met down. Je kan ze hard op je hassel en wie zo aan de down. En ik die alles nog jaren van de week om mijn voet. Ik heb nog eens geoefend, ik schlag aan vandaag. Als ik kom en ik ring niet, ik altijd aan staan. En ik doe alles dan nog zwaar. En ik maak het ook zo lachloos, ik ben me niet schaal. Maar ik vat aan en verloor van, ik weet je gaat winnen. Mijn beharen op mijn kop, ik is altijd geprees met dat zie aan mijn kant van, ik weet dus waar het win. Bang verbinden thuis, moet de haaien, zie al wat mijn comeback, dan is ik aan ook het saas. De was heel lang, ik heb ook dit toch gevat. Die nummer gaat zijn, die mannen lachen na ze staan. Dan als je lacht, kost bij je mannen je toch geval. Ik ga dat vertellen, ringen de bel, ik voel het normaal. Nieuwe woorden klinken nou zoals fokken in malen. Dresscode als formel, en ik ga de normale. Stip op die stage, dan doen ze die dansen. Oesies, en toen zie ik een Franse. More please, en je boete is terug. Zie maar voor skam in achter je rug. Jou niet van dansen, wat kan ik zien? Ze vragen nou een kans. Die mannen nou zassen, rook van die kaas. Hoe vaak kan ze maken? Beter mannen wat ik ook van kom bezig. Zet aan je bluetooth, laat ik je pay Jordans. Kijk je boete en dat is nog reek. Ken je familie, maar brother in crime. En stay back en is one of a kind. En zeg mij, dit te goeie gesaai. Ik kap aan van mijn tijd, kom alles van mijn tijd. Jong kan niet believe, maar ik ga niet uitkom. Leren is mijn positive van ik ga niet dood brengen. Ik ga naar way, maar mijn taal niet getuig. Maar leren van beter, let's ready. Ik is ready, ik is strijd van die dictie. Nigga, who is heavy goat, nigga, no biggie. Ik is alle body, kan je doen wat ik doe. Met nigga niet, ik kan niet rijden. Jullie rappers rappen kan. Een van die goed wat ik had is een snakes man. Fok je venom, ik heb bent een nigga, ik maak ook klein. Een van die daar zit ik fucking geal om je safe. Man, ik is legendary. Say, hey, why, weet je wat bro? Ik is die show en die game is met kakso. Dat zal ik voor jou als je bro, ik zal jou uitpoep. Bijna aan die intensieve zorg wat je jou gaat krijgen. Ik ben speciaal bro, hoe kan wat je in de tijd? Maar je kunt doen niet dank voor mij, in je te kijken. Ik raad die game zo van naar in de zus aan meis. Ik heb die bij je om te zien, die met je gaat me prijs. Ook even op een nieuwe bij van, ik kan het krijgen. Die is aan de level wat ik reis, maar ik kan niet strijden. Ik raad die game zo van naar bro, het is voor pijn. Wanna be repetitie, blijf maar net 4 van mij. De hoe die jak had je compie, maar het is kleidschool. Aan elkaar wat je net praat, die is brainloos. De hoe de fuck op bro, hier gaat je nog van brain dood. Als man net elke dokter, ik is safe zoeken.